mooi voor. Maar Lisa. Wat lees je hem je mooi? Ja, dat is hier prachtig. Het is een prachtig plekje hier zo aan de steiger in Dokkum. Want wat is zo'n mooie dakken? Dokkum is een mooi plekje, een mooi Elfstedenplekje natuurlijk. Dus je bent echt een mooi voordje. We hebben een heerlijk voet. Friesland op zich is heel erg mooi, dus ja, en Dokkum pikken we elk jaar weer terug. Ja. Ja, en u bent er per boot. Wat is er dan zo leuk al met de botenprijs? Nou, als je dus met zo'n boot gaat en je ziet de achterkant van de tuin, hoe de mensen onderweg hun best doen om die tuinen zo mooi te krijgen, nou dan beleef je echt een stukje natuur. Het is heel wat anders vanuit de auto, dat je altijd of tegen een vangrail of voor tegen de huiswand zit te gapen. Je ziet dus nou echt hele gigantische mooie onderhouden tuinen. Ja, dat is gewoon echt genieten.